Goedemiddag, ik ben Margriet van de Veen en Nijsmiezet Hans Nijboer. Ik ga hem een paar vragen stellen over zijn zoeners. Mijn eerste vraag, Hans, is: wat voor werk doe je? Nou, ik ben productiemedewerker en ik werk in Ploetertjens voor 40 uren per week. Oké, en spas de naaiste? Nee, Want? daar ga ik het eerst voor. Oké, ik zie dat je rookst. Je weet. Hoe vaak rookst je? Nou, ik rook ongeveer 1 pakje per week. Oké, en hoe lang rookst je al? Nou, ongeveer 20 uur. Oké, en hoe staat in gezin daarin? Nou, ik ga een dochter en die had astma, dus ik moet altijd boeten roken. Maar is dat geen reden om te stapje? Nee. Want? Ja, dit vind je te lekker. Ga je het al eens proberen dan? Jawel. Hoe vaak? Scheiden een keer. Maar Maar op het doen het. moment. Nee. Oké, dat kan. Ja. Ja, dat is de afsluiting.